Dit. Lekker dit, mooi. Ja. Hij kan toch. Hij doet deze koeken toch voor na Noordzijde. Hoor. Afstand man. Ja, het is papa. Nee, hoor. Sorry, wat dan? Ga je met slaapvingers in de pipa op het ben geen racist, maar je bent een witte flikker. Tegen de spitten, maar het is een kleine billen flikker. Dan weet je nog, je mag iets schillen voor feestje. Je bent een meelopen bitch en je wil ik alleen. Staat voor een wapen, maar hoe gaat dat eigenlijk op straat en slagen? Eigenlijk moet ik denken, fuck it, laten maar praten. Als je wordt een schermen geraakt, ik wil praten. Als je kracht me raakt, je breekt je arm met de kracht voor. Ik ben een meelopen bitch. Als Michael Jackson weer zwart wordt. Ja. Dat je nou echt dat ik gebroken word? Nee, toch? Maar let eens goed uit je ogen. Gast, zo een clip, geen kloot. Zo. Dit gaat zijn.